Joy, de derde tijd op de 3 kilometer, maar wat was die snel? Ja, PR. Ja, en je oude PR, dat was het wereldrecord junioren in Salt Lake City. Klopt, ja. Hoe lekker is dat om dat hier in Heerenveen te verbeteren? Ja, eindelijk. Voelde heel fijn. Ik moest eerst even goed kijken, want ik kon niet zo goed zien, maar toen zag ik 3:58 staan, toen was ik wel heel blij, ja. Kon je dat meteen geloven of moest je even dubbel checken? Toen ik het uiteindelijk zag staan, kon ik het wel geloven, maar... Maar toen ik onderweg was, voelde het gewoon heel goed en ik kon blijven gaan. En dat was gewoon een heel fijn gevoel. Het liefst wil ik nog harder, want dit is de derde plek. Maar ik hoop dat er nog meer in zit. Het was voor jou wel even geleden, het wereldbekerpodium. Wist je nog hoe het voelde? Ja, nee, ik zat toevallig net te bellen en toen dacht ik ineens... Oh, wacht, ik heb wel eens een keer podium gereden op een wereldcup. Want ik dacht eerst, mijn eerste wereldcup-medaille. Maar dat was het helemaal niet. Maar dat was die eerste blijkbaar niet zo heel bijzonder. Ja, dus ik dacht, die ben ik snel vergeten. Maar deze is net zo mooi. Nou, gelukkig maar. Had je vanmorgen de tijden ook in de gaten gehouden van de B-groep? Ja, ik zag Ragne. Die, ja, wat dacht je toen je die tijd zag? Dat is hard. Maar ja, ik moest zelf nog rijden. En zij rijden wel een kwartetstart. Dus dat is al een beetje voordeel. Maar ik moet gewoon eigen goede race rijden. En hoe voelde die race voor jou? Goed. Ja, maar er zit nog wel meer in, denk ik. Ja? Helaas zit er nog meer in, maar dat moet er nog uitkomen, denk ik. Op welk punt zitten de verbeterpunten? Nou ja, ik pak mijn winst een beetje aan het begin. En aan het eind moet ik hem nog vlakker zien te houden. Ja, dan ben je nu toch nog steeds de derde Nederlandse in de wereldbekerwedstrijd. Ja. Heb je nog steeds 2 voor je? Ja, maar ik ben 21, dus volgens mij heb ik nog heel wat jaren. En ga ik echt nog wel winnen. Je ziet die kansen nog wel. Ja hoor, zeker weten. Nu volgende week en En over 3 weken natuurlijk. Helemaal. Ja, er zijn nog kansen hè, voor de komende tijd. Ja, en ik heb er zeker zin in. Dat is mooi. Dankjewel. Dankjewel.